Hier op het sportveld komt na week een modderbak met 2 bargen erin en mensen met een blinddoek op die de bargen tikje matten. Maar net dat het on GroenLinks leidt. Zwientje tikken is respectloos en stressvol voor de bargen, vinden ze. De stress dat valt sowieso mee. We hebben ook navragen gedaan bij de Voedsel- en Warenautoriteit. Dus het is niet zomaar uit de lucht komen vallen. Wij hebben ons terdege erop voorbereid. We hebben ook de dierenarts geraadpleegd. Er zal ook 's middags een dierenarts aanwezig zijn in functie. Mocht het zwientje het niet leuk meer vinden, dan zegt de dierenarts we stoppen de activiteit. Dus in die zin dan zie ik er helemaal geen enkel probleem in. Ja, als het zwientje het niet leuk meer vindt, is het al te laat natuurlijk. Maar dat gaat in een bepaalde geleidelijk iets ernaartoe. En op de andere evenementen kun je het ook niet zien dat het zwientje het niet leuk vindt. GroenLinks had er vragen over gesteld in de gemeente om te zien hoe de meningspolitiek verdeeld binnen. Nevens de feestcommissie is Lange Dieke op een PMS-kanaal wolfas zwientje tikken.